Goedenavond, zaterdag 14 mei. Welkom bij Omroep Zeeland. We beginnen met het Zeeuwse nieuws van vandaag. Demonstranten vormden vandaag een menselijke ketting bij de Hedwiegepolder. Ze willen voorkomen dat de dijk hier wordt doorgestoken en de polder met PFAS vervuild Westerscheldewater volstroomt. De nieuwe PFAS-ontwikkelingen rondom de Hedwiegepolder zorgden ervoor dat er niet alleen demonstranten waren die tegen ontpoldering zijn, maar ook Zeeuws-Vlamingen die zich zorgen maken om de gevolgen van het vervuild water. Dat is een hele mooie schone polder, waar allerlei beestjes en dergelijke ook zetten en biodiversiteit zet. En dan gaan we nou ineens van die vieze PFAS erin laten lopen. Nou, daar zijn we het dus helemaal niet mee eens. Er was al heel veel te zeggen tegen het oorspronkelijke ontpolderplan. Maar nu met dit er nog eens bovenop, dan zou je toch verwachten dat er eens een belletje gaat rinkelen bij degenen die hierover gaan. En die blijken niet te willen luisteren. En dan moeten we met z'n allen maar massa creëren en onze stem laten horen. Vanuit de politiek nam SP-statenlid Gervan Une het voortouw. Zij hoopt dat dinsdag in de Tweede Kamer een motie wordt aangenomen, waarmee eerst alle lopende onderzoeken naar de gevolgen van PFAS worden afgewacht, voordat er ook maar aan ontpolderen wordt gedacht. Stop nu. Even op de plaats rust. Kijken wat er aan de hand is. Kijken of we die Schelde weer zo snel mogelijk schoon kunnen krijgen. En dan praten we weer verder. Hartstikke bedankt dat je hier vandaag wilt zijn. Opticien Isabelle van den Bergen uit Heinkensand steunt de stichting For Change. En daarom reist ze binnenkort met een koffer vol brillen naar Malawi voor het goede doel. Stichting For Change is eigenlijk door 4 jonge mensen in het leven geroepen. Ze zamelen natuurlijk geld in en ze proberen met het geld ter plaatse mensen te helpen. Ze hebben een sponsorproject. Kindjes die gesponsord worden door bijvoorbeeld mijzelf onder andere, mogen dus naar school. Ze hebben dus een schooltje daar ook gebouwd. Want ja, onderwijs is natuurlijk de toekomst. Goed onderwijs is belangrijk om een goede toekomst te hebben. Daarom is ze samen met haar vriendin deze bijzondere actie gestart om zoveel mogelijk brillen in te zamelen. Voor een deel worden de brillen ingezameld, vooral dan in de winkel bij Isabel. En daarnaast heb ik bij een fabrikant zowel de brillenglazen als de monturen nieuwe kunnen krijgen. Ik denk dat we met een kleine 600 brillen op pad gaan. Ze gaat proberen om zoveel mogelijk mensen ter plekke te voorzien van een bril. Ik denk dat we ook wel heel belangrijk vinden dat we de kindjes die op school zitten sowieso allemaal gaan meten. Omdat ja, als je onderwijs krijgt, maar je kan het niet zien, ja, dan schiet je nog tekort natuurlijk. Ze is daarom blij dat ze een bijdrage kunnen leveren. Als mensen natuurlijk gewoon in gewassen weer beestjes kunnen zien, zijn die mensen heel blij. Die zitten niet achter een beeldscherm een hele dag te werken. Dus stellen andere eisen dan wij. En de kinderen op school natuurlijk. En de kinderen op school uiteraard, ja. En iedereen. Dit is Johan Frits uit Nieuwland. Hij fluit al 56 jaar elke week jeugd- en seniorenwedstrijden bij voetbalvereniging Nieuwland. Vandaag was zijn afscheid als scheidsrechter. Dat is niet leuk natuurlijk, op die leeftijd, want dan is het gebeurd. Maar ik heb heel de tijd leuk gefloten hier zo bij de vereniging. En er zijn wel eens mislukte wedstrijden ook bij, maar grotendeels dat verloopt goed. De laatste wedstrijd van de 76-jarige voetballiefhebber is bijzonder. Want zijn neefje Roderick, nummer 3 in het wit, speelt ook mee. Maar of het nu echt zijn laatste wedstrijd is? Nou kijk, als ze nog een keer beroep op me doen en het is echt nodig en het is gewoon onder de 14 of onder de 16, dan is het nog wel leuk. Dus als ik op voetbalveld kom, dan ben ik in mijn element. Snap je? Dat vind ik geweldig. Wat vindt u er zo mooi aan? Nou ja, alleen al dat er van alles kan gebeuren in de voetbal. Het is nooit voorspelbaar. Snap je? De wedstrijd Nieuwland-Oostkapelle-Domburg eindigde in 3-3. Goes ontvangt op het eigen sportpark het Schengen OD 59 en speelt een cruciale wedstrijd in de strijd tegen degradatie in de 3e divisie. Hier, na 8 minuten, een vlammend schot van middenvelder Gianni Tibos, maar de bal wordt gepakt en dus blijft het 0-0. Dat ontmoedigt Tibos niet, want hier gaat hij 2 minuten later opnieuw op avontuur. Wederom probeert hij het van afstand en ziet de bal vliegt prachtig in de linker onderhoek. En dus Goes na 10 minuten op een belangrijke 1-0 voorsprong. Nog 5 wedstrijden te gaan, inclusief dus de wedstrijd tegen OD 59. En Goes wil graag van die laatste plaats af. Het wordt hier niet geholpen door de doelpuntenmaker Gianni Tibos, want die heeft al geel en ontvangt hier zijn 2e gele kaart. Dan moet Goes in die slotfase met zijn tieners zien te overleven tegen OD 59.
Odin kan het dan in de blessuretijd voor een allerlaatste keer gaan proberen. Met hier de verre voorzet, maar gepakte doelman Matthew Lenting van Goes. Hij groeide in de slotfase uit tot absolute man van de wedstrijd. Want met enkele cruciale reddingen hield hij Goes op de been. En hier wordt er, terwijl de spelers nog op de grond liggen, afgefloten door de scheidsrechter. En dus boekt Goes een belangrijke, zwaar bevochten 1-0 overwinning op OD 59 en leeft het nog steeds in de derde divisie. Het was vandaag een zonnige dag met alleen soms wat hoge wolkensluiers waar de zon makkelijk doorheen kwam. En dus was het vandaag een mooie dag met een wind die zwak tot matig was uit het noordwesten en middagtemperaturen rond 21 graden. Ook vanavond blijft het nog lang zonnig en vannacht zijn er brede opklaringen bij minimumtemperaturen rond 12 tot 14 graden. En morgen wordt opnieuw ook een vrij zonnige dag en het wordt ook weer warm. Warmer dan vandaag met maximumtemperaturen plaatselijk van 25 of 26 graden. Na een periode met droogte door blokkades met hoge drukgebieden zien we daar geleidelijk enkele veranderingen in komen. In de nacht van zondag op maandag en ook maandag overdag kunnen we te maken gaan krijgen met enkele regen- en onweersbuien. Het wordt dan daarbij maandag 21 graden, met op dinsdag dan wel weer even een droge dag. Maar ook vanaf woensdag tot en met vrijdag kunnen we te maken gaan krijgen met enkele regen- en onweersbuien. De temperaturen gaan daarbij ook weer omhoog, want woensdag wordt het opnieuw warm met maximumtemperaturen van 25 of 26 graden. Tot zover deze Zeeland Nu van deze zaterdag. Zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws.